De politie onderzoekt de deer van een 50-jarige inwoner van Lumbert. Zijn lichaam waard juist te voen in de vijver achter zijn huis. Het is net duidelijk wat de man of verstoorn is. Er wordt seksjedien op het lichaam. Ik bij de vijver wordt onderzoek dien. Commissaris van de Koningin John Jorritsma had grote kritiek op de Greense burgemeester Peter Reewinkel. Die hier bij de Facebook-rellen in Haren hudder optreden matten als voorzitter van de veiligheidsregio Greenslaan. Hij is nevens Jorritsma onterjuchte boeten Skotbleum bij de commissie Cohen. De moene in Boeren wordt definitief weer opbouwd. Verleden april baande de monumentale moene de windlust vol slijn aan, nadat jongeren oud papier onder de moene in de brandstutsen hingen. Van de brandverzekering kwam 1 miljoen euro. Het bedrijf Koolthof uit Stien zal de moene weer opbouwen. Rekla Druk uit Gietjerk had voor ton een fjouwer kleuren drukpers kocht. Dat is opvallend omdat een soort drukkerijen het zwier hebben of onderuit gaan. Krijg daarom hoopt directeur De Vries van Rekla Druk extra printwerk te krijgen. Joen en vannacht bewolkt, het is 2 graden onder nul. Morgen kans op zinnen, een krachtige wind uit het noordesten. Het wordt net warmer als 2 graden.